Ja, nou, die neemt u op. Oké, poging nummer 2. Ik moet even mijn beeld weer goed. Even kijken, ik was dus aan het filmen en ik was gelukkig nog net niet helemaal begonnen. En toen bleek, ik dacht dus dat ik hem op alleen mezelf had gezet. Maar nee, helaas, er was nog iemand mee aan het gluren. Dus die heb ik al gewoon, heb ik onderbroken. Oké, deze loopt weer. Nou loopt mijn geluid ook weer, hoop ik. Ja, die loopt ook weer. Even wat. Dat had ik net wel, dus dat scheelt. Gisteravond toen waren we live en toen had ik geen potje met water staan, omdat ik deze fles is bijna leeg. Die had ik echt erin, omdat je knijpt anders je eigen helemaal een breuk eraan. Nou, je ziet het. Ik heb inmiddels, ik ben weer aan het gooien, een nieuwe fles alweer klaar liggen. Dat was fles nummer 3. Maar ik was dus vergeten mijn kwast in water te zetten en dan was het lijm dus helemaal opgedroogd, dus ik had echt tok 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 knijterhard. Ik heb hem nog zachter kunnen krijgen met gekookt water, maar ja, je ziet het, er zitten dus allemaal lijmklonten aan en hij doet dus niet meer wat hij moet doen. Helaas, deze kan dus in de mixed media bak als hij droog is, die kan ik dus niet meer gebruiken. Ik heb dus nu toch maar wel weer mijn smoeselige beker met een ander penseel erin gezet. Moet ik niet te vaak gaan doen, want straks zijn het mijn dure kwasten en dan word ik niet vrolijk. Oké, gisteravond tijdens de live hadden we afgesproken dat wij alleen nog de binnenkant of zouden gaan filmen. Bij deze was het alleen nog deze binnenkant bekleden en deze 3 kaartjes en dus ook de 3 kaartjes, want het wordt een kopietje van die, nog met een witte mat op gaan maken. En dat zou ik gaan filmen en dan maak ik een aparte film. Voor de inbinding. Dat is wel even een dingetje. En dan als ik de inbinding heb gedaan, dan ga ik ook het laatste paneel erop zetten. En daarna maak ik weer een nieuw filmpje en dan hebben we de walkthrough. Maar die kan waarschijnlijk morgen ook gefilmd worden. Oké, tot zover. Dit wordt dus geen hele lange. Deze ga ik gebruiken. Ik ga hem eerst aan deze rand leggen, zodat ik kan zien tot hoe ver hij hier moet. Nou, hetzelfde als met die kant moeten we uitkijken. Hiero, daarom heb ik het beeld een beetje ver staan. Dus hij moet hiero voorkomen. Nou, je kan het voelen. Nou, heb ik hele zachte nagels. Voelt wel iets lastiger. Dan zeg ik ongeveer hier. Nou, dat zal wel weer niet te zien zijn. Dus die ga ik even afsnijden en dan kunnen we gaan meten of dat klopt. Want ja, net als gisteren, toen had ik hem ook afgesneden. En als ik hem dan op de goede plek leg, zoals die moet komen te zitten, en ik doe hem dicht, ging hij bobbelen. Nou, deze doet dat dus niet. Dus hij is goed. Oké. Ga ik de onder- of bovenkant pakken? Ik denk de onderkant, want dan hebben we, kijk, als we de bovenkant pakken, hebben we het stuk roze, vervalt dit. Maar ik vind deze roze toch wel heel erg mooi. Dus die ga ik erop zetten. Ja. Ik verschuif hem wel weer even buiten mijn boek naar de rechterkant, want dan kan ik hem hier goed zien. Goed op het bruine papier zetten. En dan moet die hier afgesneden worden. Even kijken, is dat nog te zien? Het zat op die roze. Is dat hem? Nee, zie je het? Hij zit hier. Er zitten zoveel streepjes en kriebeltjes op het papier. En dan is potlood gewoon echt niet te zien. Oké. Deze ga ik van een inktlaagje voorzien. En dan ga ik ook hier alweer insneden maken. Net als met die andere. En we maken er weer gaatjes in. Net als bij die andere. Oké. Zo. Jij mag even aan de kant. En dit is de onderkant
En dan hebben we weer mijn liniaal. Nou, ik hoop dat het een beetje hetzelfde afmeting is. 3/3/8, ik denk het. Zo. Dit is het midden en ik had hem dan op 2 centimeter aan de zijkant. Ja. Nee, 2 inch aan de zijkant. Of tenminste 0,22. Dus 3 bijna 3/8. Dat is echt, echt ideaal, deze linealen. Deze doen we. Zo. Nou, gaan we weer. Ik zie hem weer niet. Die zit hier. Dan moet deze ook hier ergens zitten, maar... Volgens mij, of ik heb hem gewoon helemaal niet gedaan. Oké. Hier zoeken we ook weer de nul op. Wat had ik? 4/2. Nog wat. Dus ik had de andere kant, hè? Achter staat hij hier. 2/4/6. Ja. Vind ik voor nu goed. 2/4/6. Nou. Ik ken mezelf te goed. Even kijken. Jou niet. Zie je, want ik moet nu alweer gaan zoeken. Hier. 2/4/6. Niet dat dat super duidelijk is, maar... Dat is dan even niet anders. 2/4/6. Het is weer het speeluurtje van de haarballetjes. Ik ga even naar de krokodil. En dan maken we er weer gaatjes in. Je ziet het, ik met mijn krakkemikkerige bordjes en scheniertjes. Het werkt gewoon. Ik hoef eigenlijk haast niet eens geen kracht te zetten om hem... Nou, ik kan hem met 1 vinger doen. Nu wel, vanavond niet hoor. Vanavond heb ik wel een paar vingers nodig, maar... Het werkt gewoon heel super makkelijk. Oké, die is dan... Dan had ik vroeger hier, oh ja... Een kleine snijmat ding-achtig iets... Ik sta de hele tijd op snippertjes hier. Vind ik heel vervelend. Even kijken. Doe ik zelf, want dan kan Sekiro ermee spelen. Maar ja.
als hij dat niet doet, moet ik het eigenlijk even opruimen. Deze snijden we weer door. Dit vind ik echt van die hele leuke kleine toevoegingen. Je kan het toch wel interactief maken door de kaartjes of booklets in te doen. Maar het is gewoon leuk. Je afbeeldingen hou je heel mooi. Zo, die kan weer weg. En dan ga ik kijken, want dit is de bovenkant. En anders, ik heb het één keer gehad, had ik er verkeerd om geluimd. Kijk, zo, nou weet ik dus dat ik hier een streepje moet doen. Ja, want ik maak ook fouten, genoeg. En dan ben ik gewoon heel erg druk mee bezig. En dan zegt hij, doe het lekker zelf. Ik had nog een doek. Waar heb ik mijn doek gelaten? Hier. Voor mijn penseel zometeen. Kijk, oh, hij komt weer. Ga nou nog niet leeg, wacht nou even. Ja, hij is echt gewoon helemaal aan het einde. Dat is jammer. Goed, er zitten dus al 2 tubes lijm in. Daar komt de derde naar. Ja, om het eerst even zakken. Ja, komt ie. Deze. Nou, zo'n kleine penseeltje. Een babydoekje is ook handig. Dan kan ik het meteen schoonmaken voordat ik de koffer erop leg. Dus goed opletten, niet over de snijlijnen heen. Wel goed de randen plakken. Ja, volgens mij wel weer een beetje veel lijm. Maar goed, beter te veel dan te weinig. Zo. Oké, ik ga er even bij staan. Oeh, hij is wel heel veel hoor. Oké. Hou je doek erbij. Of dat je hem schoon kan vegen. Ja, dit is van het. Het zit hier onder het metaaltje. Ja, oké.
dat dan? Nou, als ik het goed had, hadden we gisteren 3, 5 en 7 inch voor de inserts en dan was die 3, nou weet ik het niet meer. Even kijken hoor. Oh, ik moet nog zo'n strook hebben. Deze was dat. Nee. Deze is breder. Hé. Hey. Ik had toch een strook over. Ja. Wat heb ik die nou weer neergegooid? Goed. Nou, oké. Okay. 3,4 achtste. Is dat 3,5? Serieus? Ben ik nou zo gek? Ja, dat is gewoon 3,5. 9. Dat klopt inderdaad. Het was op 9. En dan had ik er eentje op 3. Ik had er eentje op 5. En ik had er eentje op 7. 3. 5. Die wordt dan op 3,5. En die komt op 7. Ja, dat kan dus gebeuren. Dat heb je dus met een hinnenpocket. Ik merk wel dat de onderkant zit vrij strak. Dus die zit vrij hoog. Oh, andersom. Vrij hoog geplakt, denk ik. Nou, dat valt wel mee. Waarom doe je dan gewoon niet? Zo. Oké. Okay. Leuk, hè? Het zit allemaal op elkaar gestapeld hier. Hè? Dus dan zouden we nog wit moeten hebben. En die was 3,5, dus die doen wij nu 3,25. En dan 3 wordt dan 2,75. 2 3/4. Dat 2 keer. En praten over inches. 5 wordt dan 4 3/4. Zo. 5. Die en die. Deze gaat weer. Die was 3. Die gaat weer naar 2 1/4. En dan hadden we nog een 5. Dus dat werd nog een 4 3/4. Dat klopt niet. Wat heb ik nou weer fout gedaan? Wat heb ik nou fout gedaan? Deze is 3 1/4. Oh ja, toen was 3,5. Blond. Oké, okay. Dat is nu heel veel. Hij was 3,5, klopt. Want hij kwam op 9, ging naar 3 1/4. Dan deze. Dat was 5, dus dat gaat naar 4 5 3/4. Dat is voor die. En dan hadden we die was 7, dus die gaat naar 6 3/4. Past dat? Ja, dat kan er nog net uit. En dan hebben we nog een nieuwe strook nodig. Nog eenmaal van 3 1/4 breed. En dan was het weer 6 3/4. Hopla. Voor die. Nou, die gaan we erop doen.
En dan hoop ik dat hij nog een beetje soepel erin wil gaan. Nou, ik ga die nog heel even aandrogen. Zo. Jo, hier blijven. Zo. Kijk, en nou deze, dat is nu de dikste. Die twee komen hier onderin. Zou je nou niet die gaatjes hebben, had die nu gaan scheuren. En waarom? Je ziet hier al dat je iets... Ja, ik denk niet dat jullie dat kunnen zien. Ik ga kijken of ik voorzichtig mijn mes eronder kan zetten. Zie hem iets omhoog gaan. Nou. Het is minimaal. Het is echt minimaal nog. Maar dat hebt hij net even dat spelinkje door die gaatjes. En dat moet hij gewoon hebben. Een beetje uitsmeren. Nou, het is bijna 10 uur. Ga ik deze zo uploaden. En dan krijgen jullie hem te zien om 1 uur. Oké. Hij ligt op mijn schoot, kan ik kwaad. Deze gaat eerst, kijk, gaat hier weer even een beetje tegenstribbelen, maar dat mag. Het blijft tenslotte papier. Doe het wel voorzichtig. Het is ook nog niet helemaal droog. Maar papier blijft wel een kwetsbaar dingetje. Ik wil wel dat je even netjes onder je moeder ligt. Of je vader. Je broertje of zusje. En dan jij er nog bij. Voilà. En dan hebben wij de binnenkant bekleed. Deze gaan we uploaden. En dan zie ik jullie... Om 2 uur upload ik dan de insert. Lijkt me een goed plan. Dames, succes met dit. Komt helemaal goed. Tot straks.